Sven, nou, ik als topsporter in de categorie prestaties, hoe mag ik die van Epke eigenlijk duiden? Ja, zeldzaam hè? Ja, super. Ja, echt magnifiek. Met hetzelfde natuurlijk ik in Londen wist ik omdat Naomi die vriendin hockey te. Hoe was het uiteindelijk beleefd die oefening van Epke? Ja, ik ben aan het skileren en ik hier de livestream op de iPad, maar ik Geert Kuper en we hebben het Sjoen, dus in de serie rust koe ik zien oefening zien en ja, dat is super spannend. Hartstikke gefeliciteerd met haar sim zijn. Ja, zeker. Nou goed, ik weet zelf hoe het is, dus je hebt natuurlijk liever even gewoon uiteindelijk dat iedereen even vergeet en dat je nog even tijd voor jezelf hebt. Maar ja, dit zit erbij en ja, dat is super en ja, dat gun ik hem van harte. Ja, dat was natuurlijk ik bedoel, ik heb bekende Nederlander die hij kan een beetje, maar dat is natuurlijk nou tot grote hoogte stegen wat dat betreft. Ik dat als mij maken. Hoe is dat dan? Is dat bizar om eigenlijk maar uit te zien? Ja, nou goed, bij mij is het natuurlijk, ik denk wel iets geleidelijker gewoon natuurlijk. En bij hem is het nou gewoon niet, ik heb booming en terecht. En dat zit erbij. En ja, Epke is natuurlijk gewoon een nuchtere jongen en die is slim genoeg en ik denk dat hij er heel veel lessen heeft.